Zondagochtend werd in Leunen naast de kerk de beeldentuin van Gussewie in gebruik genomen. Onder grote belangstelling opende wethouder Peters voor de eerste keer de poort naar de tuin. Het idee voor deze realisatie ontstond zo'n 5 jaar geleden. Dat was een oorspronkelijk idee, zeg maar, van de dorpsraad Leunen. Die hebben in 2012 in hun dorpsontwikkelingsplan zeg maar, melding gemaakt dat ze graag zouden willen hebben dat er in Leunen het kunstdorp van Gussewie zou ontstaan. Nou, er zijn een aantal mensen bij elkaar gezocht, waar ik er eentje van ben. En die mensen die hebben een stichting gevormd, hebben een projectplan geschreven, hebben wat vergaderd, hebben fondsen aangeschreven, vrijwilligers gezocht. Ja, en kijk hier om je heen. Vandaag in mei 2017 onder de mooie zonnestralen zijn we bezig met de opening van de beeldentuin. Die is nog niet klaar, dat moet ik wel heel eerlijk in zijn. Want het is eigenlijk een tuin die continu in ontwikkeling is. Want we hebben nog meer kunst die we aan het restaureren zijn. Maar we hebben hier nu 5 mooie werken staan. En dat is een aanwinst voor Leunen, denk ik. Voor diegene die Gussewie niet kent, vertelt Guus Rijntjes kort wie deze bijzondere kunstenaar was. En wie was Gussewie? Gussewie was hij was Louis Klaassen. Hij woonde vroeger in de Gussenstraat, daar was de boerderij. En is eigenlijk een kunstenaar geworden. Hij heeft ook de kunstacademie gedaan en verschillende opleidingen in het buitenland. Hij is veel te vroeg overleden, op 47-jarige leeftijd. En hij was een man van, hoe zeg je dat? Van pieken en dalen. Hij werkte eigenlijk zeg maar in de vroege lente tot de late herfst. Bijna 24 uur per dag op zijn boerderij op de Enge Steeg. Echt als kunstenaar. En dan was hij eigenlijk de rest van het jaar best wel een beetje down, om het zo maar eens te zeggen. Ja, dan moest hij eigenlijk weer tot rust komen, tot bezinning komen en weer nieuwe energie opdoen voor het voorjaar en de zomer en zeg maar de herfst. En het was een man die in die tijd redelijk bijzonder van kunst wilde leven. Hij had stelde geen hoge eisen aan zichzelf, maar om in levensonderhoud te voorzien maakte hij kunst. Hij heeft voor vele mensen zeg maar kruisbeelden gemaakt. In ieder huis hingen toen nog kruisbeelden. Gewoon voor de boterham. En hij had kunstwerken die hij verkocht. Pas eigenlijk in het jaar dat hij overleed, was hij landelijk door aan het breken. En was hij net benoemd tot een stadskunstenaar van Rotterdam. Voor de ontwikkeling daar van een nieuwe woonwijk. Dus hij stond op doorbraak. En net op dat moment kwam hij helaas te overlijden. Nog niet alle beelden van de Leunse beeldhouwer en schilder zijn in de tuin te zien. We hebben op dit moment nog een aantal beelden die we aan het restaureren zijn. Daarnaast heeft hij bij zijn waar zijn vrouw nog woont, liggen nog beelden. Enerzijds zijn wij ze aan het inventariseren en beschrijven van wat is er allemaal. En daarnaast willen wij deze beeldentuin in de loop der tijd uitbreiden met nog wat andere mooie werken. En daarnaast is het misschien mogelijk dat je af en toe wat wisselt. Eigenlijk moet er ieder seizoen moet er wat gebeuren in die tuin. Zodat mensen eigenlijk zeggen van, hé, er is wel wat veranderd. Toch eens even van mijn fiets afstappen als ik de kinderen ga halen op school. Van, het ziet er anders uit dan de vorige keer. Dus het moet eigenlijk steeds spannend blijven. Dat is eigenlijk de bedoeling. Op het volgende scherm is door te klikken naar een extra video waarin Guus Rijntjes vertelt over de achtergrond van de beelden die op dit moment in de tuin staan.